Ja. Vandaag een lekkageonderzoek in Amsterdam. We laten hier water op het dak lopen om op zoek te gaan naar de oorzaak van de lekkages. En hier vinden we weer zo'n mooie lekkage bij een dakdoorvoer. En mijn collega die zal van dichtbij laten zien wat er gebeurt. En kijk eens hier. Het water spuit hier gewoon rond het dakdoorvoer omhoog. Dat betekent dat de dakdoorvoer, dit apparaat, hier verkeerd ingeplakt is. Heeft u lekkages? Neem contact met ons op. Ik ben van het bedrijf Premium Keur. U vindt ons online, Premium Keur.